Ja, dan is nu het moment aangebroken dat we verder gaan met onze andere special guest van vanavond, Tjerk Ridder, en zijn muzikanten, Caroline en Matthijs. Hallo allemaal. Waren jullie allemaal mee? Nee, niet iedereen was mee wandelen, toch? Wie was er allemaal mee aan de wandeling? Oh, een heel groot gedeelte. Mooi. Maar wat ik nou bijzonder vind in dit verhaal eigenlijk, is, dit is natuurlijk een verhaal over ontmoeting. Mensen zijn heel vaak vreemden voor elkaar en zien elkaar ook als vreemden. En misschien is dat een van de grootste oorzaken van de ruzie en uiteindelijk de oorlog in de wereld. Dat je de ander een vreemde voor je is, of dat je hem niet als een bekende ziet. Terwijl als je de ander ontmoet, als je de ander echt leert kennen, en er een gezicht bij hebt, en misschien zelfs een leven of een levensgeschiedenis, dan wordt het anders. Dan zijn het niet de Russen of de Duitsers of de Joden of de vluchtelingen of de asielzoekers. Zodra je er een gezicht bij hebt, verandert er iets. Dit is een ontmoeting. Er is misschien kennen jullie wel een mooi verhaaltje over een Joodse rabbi, je kent het vast wel, die in gesprek was met zijn leerlingen over wanneer het moment is dat de dag aanbreekt. En die leerlingen zeiden, nou, ik denk dat de dag aanbreekt als je in de verte een cipres van een olijfboom kan onderscheiden. Nee, zei die rabbi, dat is het niet. Zei een andere leerling, misschien als je in de verte een kameel kan onderscheiden van een dromedaris of van een ezel. Nee, zei hij, dat is het ook niet. Allerlei antwoorden, maar het juiste antwoord kwam niet. Tot de rabbi zei, ik zal het jullie vertellen wat het antwoord is. Het wordt pas dag, het wordt pas licht, op het moment dat je in de mens die je in de verte ziet, je broeder of zuster kan herkennen. Dan wordt het pas licht. En waarom vertel ik dit verhaal nou? Los van dat het een heel mooi verhaal is. Omdat het een beetje jouw core business is. Ontmoeten, klopt dat? Ja, dat klopt. Ik ben Tjerk Ridder, de achterneef van Hein, zoals jullie inmiddels weten. Ik woon in Utrecht en ik ben theatermaker en ik ga vaak naar inspiratie voor mijn theatervoorstellingen op reis, waarin de ontmoeting centraal staat. Ik ga vaak onderweg met een specifiek thema. Ik ga vaak onderweg op een specifieke manier, ontmoet dan allerlei mensen en spontaan. En ik ontmoet natuurlijk ook altijd jezelf, want die neem je altijd mee. En over die reizen zingen en vertel ik in een theatervoorstelling waar ik zing, vertel met een band, waar een aantal bandleden, Caroline en Matthijs, vanavond mee zijn. Met veel materiaal en vaak met uitwisseling, omdat ik nieuwsgierig ben naar wat mensen beweegt. Mezelf dus letterlijk en figuurlijk onderweg breng en vanuit die beweging anderen ontmoet. En op school wel geleerd over de Eerste Wereldoorlog, maar het is altijd anders of je het leert in je hoofd of dat je het meemaakt onderweg. En toen ik onderweg was tijdens mijn reis Bonroute, te voet over het pad van Sint Maarten met mijn ezel Lodewijk van Frankrijk naar Groningen, 3 maanden lang met alleen een ezel en een tent, liep ik ook over dat pad van oorlog en vrede en kwam ik letterlijk door de sporen van de Eerste Wereldoorlog 1914, 1918, waar ik wel over geleerd had, maar niet zo had ontmoet als wat ik tegenkwam tijdens die reis. En ik had onderweg geleerd van mensen, als jij dorst hebt in de zomer en je bent onderweg in dat lege Noord-Franse landschap en je hebt dorst, bezoek dan de begraafplaatsen, want daar is altijd een pomp om water te pompen voor de bloemen. En dan kan je daar ook water pompen voor je ezel en voor jou. Al inderdaad de namen en soms met foto's en met de jonge leeftijden van al die gesneuvelde soldaten die daar lagen. En daar wilde ik heel graag een liedje over schrijven. En die woorden kwamen maar niet. En toen was ik later terug in Nederland. En toen was ik bij een goede vriend van mij in Friesland, Gerrit Breteler, een Friese zanger. En die had een heel mooie cover net opgenomen van Erik Vogel. Green Fields of France. Well, how do you do, young Willie McBride? Do you mind if I sit here down by your graveside and rest for a while beneath the warm summer sun? I've been walking all day, oh, and I'm nearly done.
see by your gravestone you're only 19, when you joined the great fallen of 1960. And I hope you died well, and I hope you died clean. Young Willie McBride, was it slow and obscene? And I hope you died well, and I hope you died clean. Young Willie McBride, was it slow and obscene? Did they beat the drums slow? Did they play the fife slowly? Did they sound the death march as they lowered you down? As the band played the last post and chorus, did the pipes play the flowers of the forest? Dat je je land steeds op eer bent geweest, of ben je gewoon een vergeten soldaat, die ergens misschien in een lijstje nog staat, op de foto de jongen die jij daar toen was, vergeeld achter het glas, zo kwetsbaar als het glas. Als er iemand liep om de bugel en de trom en schoot de geweren nog eenmaal saluut. Laatste eer voor je maats die nog resten, en wat zand en een kruis op ten westen. Het is verstomd en het veld is weer groen. En de merel die zingt in de hel van toen. Geloof je nog altijd wat ze jou hebben verteld? Dat een wapen een eind maakt aan oorlogsgeweld. Ik zeg je de schande, de pijn en het leed, de doden en het sterven voor niets is geweest. Want weet je mijn jongen, het gebeurt nu nog steeds. Nog steeds en nog steeds, nog steeds en nog steeds. Did they beat the drums slowly? Did they play the fife slowly? Did they sound the death march as they lowered you down? The band played the last post and chorus. Did the pipes play the flowers of the forest? Ik weet dat er een grote tegenkracht is tegen dood en oorlog en haat. En die tegenkracht die is heel sterk in jou. Dat is de kracht van de liefde. Daar zing je over, daar schrijf je over, daar leef je uit. Gandhi heeft ooit gezegd, nu ik het zwaard heb weggeworpen, heb ik als enig wapen nog de liefde. Als ik jou zo rond zie trekken door Europa, dan ben je de troubadour van de liefde. Je brengt dingen teweeg, je deelt uit, je deelt licht uit.
Klopt het dat de liefde voor jou een hele grote drijvende kracht is in je leven? Ja, gelukkig. Ik zou het haast zeggen. Maar het is ook altijd spannend. Want de liefde kan je voor alles hebben. Voor natuurlijk je partner of iemand op wie je verliefd bent. Maar ook voor je familie. Maar ook voor je vrienden. Of voor je huisdier, je ezel. Voor de natuur. Voor heel veel dingen. En in de brede zin natuurlijk op allerlei aspecten. Natuurlijk ook liefde in en met jezelf. En dat zie je vaak gespiegeld in de ander. Juist als je verliefd bent. En dan de moed hebben om je kwetsbaar op te durven stellen en liefde te durven toelaten in jezelf. Met het risico dat je gekwetst wordt of dat je letterlijk of figuurlijk je hoofd stoot. Jij zingt over de liefde. Mogen we jouw lied over de liefde horen? Ik vind je leuk, jij vindt je mooi. Verbaasd was ik dat je naar me keek. Staat te dansen, staat te springen. Zoek de woorden die ik voor je wil zingen. Niet kunnen eten, niet kunnen slapen. Er is één ding waar ik steeds aan denken moet. Ik hoor je naam in vlaggen van zinnen. Waren liefdesliedjes maar niet binnen. Want ik weet niet hoe ik zeggen moet. Dromen en gedachten goed. Tot die tijd zing ik van. Laat de liefde toe. Laat de liefde toe. Laat de liefde. Ja, laat de liefde. Ik laat de liefde. Ik voel je door. Kom zo dichtbij. Niets liever zo intens met jou te zijn. Warm in je arm ben ik geboren. Waarom dan zal ik, maar ik vind het toch nog zo. Want jij weet niet hoe je zeggen moet. Dromen en gedachten goed. Tot die tijd zing je van. Laat de liefde toe. Laat de liefde toe. Oh, als ik op mijn fiets en jij zit op mijn stang. Als ik voor de kassa sta en de rij die is zo lang. Als ik mijn schoenen strik, mijn veters in de nood. Maar jij kiest ook voor mij en dat brengt me zo ver. Van delen in het leven. Of je er nou bang bent, dat je toestaat, is de liefde. En daar gaat dan dat liedje ook over. Laat de liefde, ja laat de liefde. Oh laat de liefde, oh laat de liefde. Laat de liefde, ja laat de liefde. Oh laat de liefde, oh laat de liefde. Ja laat de liefde, oh laat de liefde. Ja laat de liefde. Ja, en zo komt het eind van deze avond. Ik hoop dat we ons allemaal een beetje naar het licht gedraaid voelen door wat er allemaal gezegd is vanavond en gezongen. En dat we het licht verder meenemen naar de plekken waar we naartoe gaan. Heel fijn dat jullie er zijn. Heel graag tot de volgende keer. En laten we de vlam samen brandend houden. Onder andere door lid te worden of te blijven van de Club van 50. Heel graag en nu alvast bedankt. En tot later.